Hallo, Wilder, MC 93. En welkom weer terug bij een aflevering van Far Cry 2. Yeah! Jongens, vandaag gaan wij weer verder met de zijmissie. En de missie, waar we vandaag mee bezig gaan, is natuurlijk de assassination missie die we gisteren hebben gestart bij deze radiotoren. En dat is dat wij daar, waar het rode cirkeltje is, iemand moeten vermoorden. Alleen is het iets moeilijker, omdat wij vanaf nu geen save option hier meer hebben. Behalve in save houses en bij weapon shops. Dus ja. Het is een stuk moeilijker, want we werken nu zeg maar met een checkpoint systeem. Met andere woorden, ik moet dus laten zien dat ik een super soldier ben. En dat ben ik niet. Dus ja, daar gaat het al mis. Dus in ieder geval, maar als we één keer doodgaan is dat geen probleem, want we hebben twee levens. Omdat we een buddy, een rescue ready hebben. Alleen als die buddy doodgaat, ja, dan gaan we sowieso opnieuw opladen. Vanaf het vorige checkpoint, omdat ik mijn buddies wil laten leven. Oké, ze komen me waarschijnlijk achterna. En dat soort dingen kan ik nu niet gebruiken. Dus... Super Soldier time. Yeah. Oh god. We moeten trouwens ook kunnen saven waar nodig, zeg maar. Dus we moeten niet zeggen van, oké, het kost meer tijd om te saven, ja. Maar we moeten niet te weinig gaan saven. We moeten alsnog wel voldoende blijven saven. Want anders doen we echt grote stukken opnieuw. Als we, ja, bijvoorbeeld iets, als we doodgaan bijvoorbeeld. En dat is natuurlijk niet de bedoeling. We moeten wel een beetje in leven blijven. Dus ja. En we moeten natuurlijk niet hele grote stukken opnieuw willen doen. Maar dat kost alleen maar tijd. Oké, hou die vrachtwagen recht. Oh god. Oké, mooi. Oké, duw recht over. Oké. Goed, en dan gaan we verder. Oké, wie is hier? Ik zie niet wie hier is, dus gewoon doorrijden. Niet de slimste optie lijkt mij, maar wel het veiligste. Want ik zie niet wie dat is. En misschien is die gozer wel heel ver weg. Oké, maar we kunnen dus vanaf nu niet echt meer YOLO gaan. Of mensen achterlaten, of zo. Dat moeten we vanaf nu echt heel goed oplossen. En bijvoorbeeld ook als we buddies moeten redden, dat wordt echt heel vervelend nu. Want vanaf het vorige punt, en ik weet niet precies waar het is, maar vanaf het vorige punt moeten wij dus zorgen, zeg maar, dat die buddies blijven leven. Want als ze niet blijven leven, moeten we bijna de hele missie denk ik opnieuw doen. En daar zit niemand op te wachten. Dus het is een concept wat we best wel kunnen, alleen als het misgaat, zitten we met, een groot probleem wil ik niet zeggen. Maar zitten we met veel tijd weggooiing. Dus ja, we moeten echt laten zien dat we een supercop zijn. Oké, the next mission will unlock this. Oké, dat is heel leuk. Oké, heal erbij. En save natuurlijk. Save game, yep. Save the game. Zeker. Vooral save, heb ik nog steeds dat ding niet terug. Waarom kijk ik überhaupt? Want volgens mij krijgen we dat ding echt niet meer terug. Ik vind het een heel vervelende bug, maar het is niet anders. Het is echt niet anders. Oh god. Mis. Hoppakee, dood jij. Ik als supercop, ik zie het al. Of super soldier. Het gaat echt wel helemaal mis. Oké, maar ons checkpoint staat dus niet, staat dus nu hier. Dus dat is handig. In ieder geval, dan gaan we nu naar, richting de assassination missie. We gaan goed, toch? Ja. Maar we moeten zometeen ook nog langs een guardpost. Dus dat wordt echt vervelend. Want die guardpost heeft allemaal rocket launchers en dat soort dingen. Dus dat wordt echt vervelend. Maar we kunnen het natuurlijk heel slim aanpakken. Ik weet alleen nog niet op welke manier we het slim aan gaan pakken. Oh, ik weet het wel.
We kunnen die guardpost daar skippen. Maar dan krijgen we alleen maar te maken met die outpost. En met die... ik denk op zich ook nog wel met die guardpost. Alleen we skippen echt bijna volledig. Oh god, daar staat iemand. We moeten hem overrijden. Ze komen achter me aan, dat weet ik gewoon bijna zeker. We moeten echt doorrijden. Kom op, zet hem weer op de wieltjes. Oké, nu hebben ze dus alle tijd om achter mij aan te komen. Erin. En daar heb je ze al hoor. Richt nou eens een keer goed, ja. Mooi zo. Oké, en doorrijden. Achteruit. En weer vooruit. Mooi. Oké, links aanhouden. Want wat ze ook gaan doen. Mensen die lopen zijn echt niet sneller dan deze auto. En we skippen nu gewoon die guardpost. Dus dat is ook goed. Oké, mooi. We kunnen het nog heel handig aanpakken door hier een checkpoint te zetten. Bij mijn huis. Maar of we dat gaan doen... Ja, weet je, ik heb gezegd... Je moet niet te zeggen van... Oké, deze guardpost zullen we waarschijnlijk niet nodig hebben. Of dit checkpoint zullen we waarschijnlijk niet nodig hebben. Maar checkpoints heb je op zich best wel nodig. Dus het kost misschien wat meer tijd. Maar ik denk toch echt... dat wij eventjes naar mijn safehouse toe gaan. Of naar ons safehouse toe gaan. Om daar eventjes een checkpoint te zetten. Dat lijkt me toch echt het beste. Want 1, het bespaart veel tijd als het misgaat. En 2, als het misgaat moeten we niet flink een stuk opnieuw gaan rijden. Dus ja, nou ja, het wel vervelende is dat het hierbij op de manier werkt dat we even moeten gaan slapen. Dus dat is wel vervelend. Want zo wordt het wel heel snel nacht. Oké, mooi. Save and continue. Yup, save and continue. Accept. Mooi. Game saved successfully. Dat is heel mooi. Oké, in ieder geval laten we eventjes deze wagen repareren. En nu moeten wij dus dat dorp ingaan. Hoe wij dat gaan aanpakken weet ik niet. We kunnen lopen, maar iets in mij zegt dat we dat beter nog niet kunnen doen. En eventjes die auto deze vrachtwagen kunnen pakken. Nog een flink stuk. Tot we zeg maar zometeen echt naar rechts kunnen. We moeten trouwens rechts aanhouden nu. Dus we gaan een beetje off-road rijden. Oh ja, dat is niet echt heel handig. Oké, naar boven. Is dat stroming? Ik weet niet wat het was, maar dat leek heel erg op stroming. Oh god, we moeten daar naartoe. Oké, nou, gewoon door. En dan gaan we via de achterkant van de bergen. Dit is echt serieus sterke stroming. Maar die stroming gaat ook echt die kant op. Wat hoor ik? Oké, we zijn er. Mooi. Oké, dat werkt nog steeds niet. Dus ja, we moeten gewoon rechtdoor sluipen. En op zich zou ik zeggen pak een sniper. Maar die hebben we niet. Hadden we wel kunnen pakken, maar hebben we op zich niet nodig. Want dit geveer... Het is niet een heel praktisch geveer om mee te schieten. Maar het is wel een heel sterk geveer. En dat is heel mooi. Oké, mooi. Dan gaan we dus nu bedenken hoe wij daar komen. Want we hebben niet echt silent weapons. We hebben meer sterke wapens. Oké, hier is zeg maar... Nou, het is wel een beetje een inzoomer. Oké, mooi. We moeten dit echt als een super soldier gaan doen. Het hele kamp hier een beetje uitschakelen.
Met al onze ervaring en al onze technieken die we hebben opgebouwd in Far Cry 2, moeten wij dit nu echt gaan doen. Het lijkt net alsof ik over de finale praat, maar het is letterlijk gewoon een heel normale assassination missie. Kijk, het probleem is alleen, normaal kijk je hier gewoon heel normaal tegenaan. Want je weet, je hebt heel veel saves. En je kan saven wanneer je wil. Dus je klikt er maar wat op los en je saves er maar wat op los. Alleen als je dan niet kan saven. En elk ding wat je krijgt, kan je ondergang wezen. Dan kijk je hier echt totaal anders tegenaan. Oké, waar zit die ene gozer die we dood moeten hebben? Letterlijk ook echt precies helemaal daar. Als we kunnen sluipen, doen we dat maar. Maar ik denk dat we zo meteen wel aangevallen worden. Het lijkt me iets te mooi als we hier helemaal door kunnen sluipen. Maar waar is iedereen? Ik weet niet waar iedereen is. Maar aan de andere... Aan de ene kant maakt me dat op zich niet echt uit. Oké, eventjes... Oh god, dat brandt natuurlijk niet. Waar is iedereen? Waar is iedereen? Dat weet ik niet waar iedereen is. Het is in ieder geval heel weinig man hier. Oké, rustig aan. Jongens, zul je eens even stil ben. Maar ik probeer dit eventjes goed te doen. Oké, we gaan er zo hard aan, hè. Als we dit even verkeerd doen. Olie hem! Oh god. We gaan er echt heel goed aan op deze manier. Oké, waar? Oh god. Slijden. Hoppakee. Super soldier time. Super soldier time. Ready to action. Yeah. Hallo. Hoppakee. Dat is het makkelijkste. Gewoon van een afstandje afschieten. Holy hem. Dat was echt precies die auto. Iets wat ik heel mooi had kunnen gebruiken. Oké. Crouchen. We moeten echt oppassen voor die mortier. Sliden! Wegwezen op dat moment, moet echt. Oké, dit is niet het simpelste. Om doorheen te komen. Want ik zie ze niet. Oké, slide up. Waar is iedereen? Ik zie ze niet. Ik weet niet of ik hem geraakt heb. Of dat hij ook echt dood is. Oké, healen. Dat ging niet echt helemaal geweldig. Maar die mortier, dat is het vervelendste van allemaal. Oké,
Daar staat er nog een. Shit! Dat is ook echt wat ik nu kan gebruiken. Je mortier kan mij niet meer zien, dus dat is goed. Alleen mijn kogels gaan eraan. Dus daar heb ik nog steeds niks aan. Kijk, het brandt hier goed af. Oké, dit is heal. Oké, we moeten echt... Oké, ondertussen brandt het doel daar goed af. Hier ook ondertussen. We moeten echt... kogels proberen te krijgen. Ik weet alleen niet waar ze zitten. Wat is dat? Als een trappetje. Oké, crouchen. Waar zijn ze? Oké, wegwezen hier. Oké, we moeten echt naar beneden. Healen. En wegwezen. Wegwezen. Maar dat knalt op zich best wel goed hier. Als we die mortier gewoon neerhalen. Dat is het makkelijkste. Oké. Nieuwe kogels. Nieuwe kansen. Oké, mooi. Jongens, sorry als ik af en toe een beetje stil ben, maar... Voordat je super soldier bent... Gaat er echt nog wel een heleboel mis. Daar is een wagen. Wat was dat? Hebben ze elkaar gedood? Dat vind ik op zich niet zo heel erg. Als ze elkaar gedood hebben. Oké, nieuw wapen. Oké, dit wordt echt kogels verzamelen. Holy damn. Waar? Oké, reloaden. Ik weet niet hoe het heal zit. Maar... Als we deze pakken, kunnen we tenminste zien waar de kogels zitten. Oké, waar zitten de kogels? Een stukje verder. Of een stukje naar links. Maar ik heb sowieso dat wapen niet meer, dus... En waar zit die mortier? Dat weet ik ook niet. Maar waar die ook zit, hij ziet mij nu niet meer. Dus dat is goed. Deze hebben we zeker nodig. Dit flesje. Echt super soldier stijl is lastig. Maar het zorgt natuurlijk wel voor spectaculaire beelden. Ook voor mezelf. Want ik vind het echt heel spectaculair. Oké, we moeten... low blijven. Oké, gehaald. En nu wegwezen hier. Wegwezen hier. Oké, hoe komen we hier simpel weg? We moeten weer terug naar ons safehouse. Als we een makkelijke escape willen hebben. Hé, hey, toevallig. Of nee, dat is niet echt toevallig. Maar het is wel handig. Dan zie je echt even een hele mooie jeep voor me klaarzetten. Oké, nou, dag Dogon Village. Geweldig. En we zijn weg. Oké, mooi.
In ieder geval, jongens, ik zie alweer dat we op de tijd zitten. Dus we gaan op weg naar ons safehouse. En dan vind ik het alweer mooi geweest voor vandaag. We hebben het gewoon gehaald. Maar het was wel stressvol. Het was echt stressvol. En onze safe doet nog steeds niet. Het was echt enorm stressvol. Maar we hebben het gehaald. En vanaf nu zal het echt alleen maar stressvol worden. Want het wordt echt alleen maar Super Soldier style. En ja, ik ben niet echt een Super Soldier. In deze game. Dus ja. Oké, waar is het safehouse? Hier beneden. Ja, reload even de boel. We hebben ook trouwens bijna geen kogels meer. Dus wat kogels zouden op zich ook nog wel leuk zijn. Maar dat hebben we niet. We hebben niet nog meer kogels. Dus ja. Nou ja, we gaan hier naar binnen. Dan gaan we... hopelijk ligt hier nog wat heal. Ja, er ligt hier nog wat heal. Dus we kunnen wel mooi volledig healen hier. Dan gaan we even slapen. Ja, gewoon zo kort mogelijk. En dan gaan we saven. Yeah. Nou, dat was intensief, dat saven. Ook al vond ik toch echt de vorige stijl veel leuker. Alleen nu, op zich leer je met deze stijl echt meer van... ja, meer van... Oké, we zijn Super Soldier. We zijn... we gaan gewoon schieten. En we gaan het gewoon goed doen. Op deze manier leer je echt de game, denk ik, het best. En ga je ook de game het best spelen. Nou ja, in ieder geval, jongens. Ik zie alweer dat we flink over de tijd heen zitten. Dus ik ga tegen jullie zeggen, kijk zo even duimpje omhoog. Help mij mee, help het kanaal mee. Abonneer als jullie nog niet zijn geabonneerd. Valt er voor mij nog maar één zeggen, en dat is... Doei!